De Waddeilanden willen in 2020 zelfs voor haar energie- en wetter zorgen. Minder autoverkeer, zuinige veerboten, zonne-energie, biogas, ietwarmte en ook energie uit eb en vloed. Albert Jensma reizigt de fjouwer Frieske Waddeilanden al maar withoevolle vragen. Wat kan wel en wat kan net? Wat gauw en wat straks? En hoe zit het met wiemolens? Die benoten nog taboe. Van alle Waddeilanden binnen Texel en Ameland het feestplan voor duurzame energie en zelfsvoorziening in 2020. Er wordt nog net een soort energie geproduceerd, maar er wordt al wel volop naaitocht en experimenteerd. Ameland heeft zijn positie, zoals Eiland werd gas van wordt, aardig uitstroept. Ze hebben met de NAM, Gasterra en Eneco een geerwerkingsverband sletten. Daardoor is er heel veel vernijende initiatieven. Bussen op ietgas, zuinige verjachtings bij de haven en een proef met het mengen van ietgas en waterstof voor de verwarming van appartementen. Al je aardige dingen, maar de grote projecten moeten nog komen. Wethouder Nico Oud en zijn ambtenaar Jacob Dijkstra brengen mij naar een oude boorlocatie van de NAM met zijn grote plan mee hebben. Oud is hikke en tuin op het eiland. Hij moet zorgen voor voldoende draagvlak onder de eilanders. Dijkstra is vrijmaken om concrete plannen te bedenken. Er zijn op dit moment al plannen voor twee concrete plannen voor projecten wat nou echt erin gaat. En dat is één is het zonneweide op deze locatie. En Zonneweide, dat is een zonnepaneel. Ja. Zonnepaneel. En mocht de zinnen dan net schijnen, dan is er geen elektriciteitsopwekking. Dan wordt dat bijschakelen met methaanbrandstofcellen. En dat is uiteindelijk de truc om continu duurzaam opwekken te kunnen. En methaan is net helemaal duurzaam, dat is ook een fossiele brandstof, dat snappen we zelf ook wel. Maar dat kan in de toekomst dat dan alweer zodat duurzaam opwekt de methaan. Dat is een soort met batterij of zo? Een soort met batterij, die kan meteen bijschakelen. Ja. Als er energievraag hoger is dan wat de zonnepaneel leveren kan, ja. Nou, dan wordt er bijschakelen door middel van die methaanbrandstofcellen. Maar hoe heeft het toen methaan? Waar komt dat methaan voor? Nou ja, methaan dat is het grootste bestanddeel van aardgas. Oh, ja, aardgas dat is gewoon... Dat zit je gewoon... dat zit je gewoon onder Ameland, een heel soort. Ja. Ja, dus dat had dan ook meteen alweer raakvlakken, maar methaan dat kun je heel duurzaam opwekken door middel van vergisting. En ook daar hebben ze een plan voor, om je 3 vergisters op lietse schaal. En dan komt hier een hub, dat komt hier bij elkaar, ja. Op deze locatie. En dan zou dat dan opwerkt worden tot aardgaskwaliteit. Maar wat vergist hij hem dan? Mest en wat er een beetje bij de boeren? Bij de boeren, ja. En als ze volle mogelijk echt op mesten, dat er net de volle energie toegevoegd worden, maar in de zin van glycerine of van mais of een lietskalen houden. En mocht dit alleer om elkaar knopen worden, zodat wij dat misschien wel het liefste zullen, ja. Dan zou die methaanbrandstofcellen die hier echt plant binnen, zou het biogas verbruiken kunnen. Dus dan heeft het 2 keer duurzaam opwekt. Okay. Nou, en op die manier, dat zijn de hele innovatieve projecten. En daar hebben we dat convenant voor. Daar is het voor opzetten. Met de Gasterra, NAM en Eneco. Om dat soort technieken, om dat eens een keer op grotere schaal uit te proberen en te testen. Maar dat leeft hier wel, die duurzaamheid, dat leeft hier op het eiland. Ja, dat ja? is breed gedragen. Allemaal. Ja. Ja, je zoekt het draagvlak bij de mensen. Wij hebben, als gemeente Ameland hebben wij een subsidieregeling in het leven roepen destijds om mensen, want als je energie besparen kan, energie die je kan besparen, hoef je niet op te wekken. Nee. Zo simpel is het. Ja. Dus als je dat al eens een keer 30% naar beneden gaat, ja. dan hoef je nog maar 70% van het totaal te doen. Ja. Of nog maar. En dan jou je subsidie op? Subsidie op spouwmierisolatie, dakisolatie, vloerisolatie, warmtepompen, zonnepanelen. Hier in het dorp zie je al op diverse huizen zonnepanelen leggen. Maar ook een subsidie waarbij het zo is dat je dat binnen 5, 6 jaar terugverdient. Ja. Niet dat je investeert en dat het nog eens een keer 10, 12 jaar duurt voordat je iets terugverdiend hebt. Ja. Dat zijn eigenlijk dus de zaken waarbij wij de mensen proberen mee te nemen. Ja. Ja, en dat lukt tot op het heden. Ja, dus je bent al heel lang op waai kennelijk, maar dat is net genoeg. Zo hel je dat net. Nee, zo halen we het niet. Ja. En met alle beste bedoelingen, dus we moeten wat anders. En dan praat je over bijvoorbeeld windenergie. Zou je zeggen, je zit op een eiland, dat zou prachtig mooi wezen. Maar een eiland,
is toch een landmark op zich. Een windmolen of 4, 5 windmolens van 3 megawatt, dan zou je klaar wezen. Dat zou heel makkelijk wezen. Alleen wil je dat wel en ken het wel. En beleidsmatig ken het van de provincie Friesland ken het niet. Nee, maar zou je hem dat willen? Dat is altijd een afweging. Hè? Zou je dat persoonlijk willen? Ja, doe winst hier op dat eiland. Persoonlijk zeg ik van nee. Laat ik dit maar heel erg redelijk in wezen. Maar dat heeft meer te maken met het uitzicht. Want als je nou al die prachtige mooie masten van mobiele telefonie overal ziet staan, dan denk ik van jongens, eigenlijk is het doodzonde. Ja. Maar alles wint. Zo eerlijk moet je ook wezen. Ja. Dus, maar mijn voorkeur is nog steeds probeer het liever met zonne-energie. Ja. Maar zonne-energie, dat betekent dat je met 4, 5 panelen niet klaar bent. Nee, dat maak je heel en ook niet met 4, 5 hectare. Nee. Dus dan zit je met andere getallen. Dan moet je aan een hectare of 15 denken ongeveer. De gemeente het grond, eventueel, wordt verpacht. En daar zullen we met elkaar over moeten praten. Dat is heel mooi aan de gang. Dat is mijn ambitie. Dat is de ambitie. Nou, dit is een van de mogelijkheden die er is. Dit is toevallig een stukje pachtland van de gemeente. Daarom rijden we hier ook even naartoe. Ja. Maar dat wil niet zeggen dat het hier komt. Alleen, dit is wel binnen de mogelijkheden. En je moet ook niet... je moet wel kritisch wezen van waar je het neerlegt. Maar je wil wel als gemeente wel medewerking verlenen hieraan. En als je ziet, er staat al een boomensingel van IJsma staat erachter. Als je dit een klein beetje misschien zou kunnen omkleden. En misschien hoeft het ook wel helemaal niet. Want wat je wilt laten zien, dan mag je best voor u komen. Ja. En dat is wel het mooie. Ja. En zelfs straks ook, de fietsenroute ligt hier vlakbij. En de mensen die willen graag wat zien. Ja. En als je dat dan kunt vermarkten tussen aanhalingstekens. Op zo'n manier is het alleen maar mooi. Ja. En ja, wat er in de toekomst nog komt, dat zullen we over 10 jaar weten, denk ik. Want even een bruggetje te maken naar, we zitten wel op een eiland. En je praat ook nog over de wisseling van getijdenenergie. Ja. Dat zou ook een optie kunnen wezen. Tussen Terschelling, tussen de Bosplaat en tussen Ameland is het 20, 25 meter diep. Nou, en de stroomsnelheid die is best wel knap, want die hebben met eppenvloed te maken. En ja, ik hoop dat dat ooit nog een keer wat wordt. Dat zou ook wel heel mooi zijn. Ja. Op het Amelon binnen er ook belangrijke particuliere initiatieven op het meer van Doorsume Energie. Johan Kiewiet had ontslagname bij de NAM en de Amelonder Energiecoöperatie oprichtte. De AEC keert het groene energie in en beziekt het zo vol mogelijk zelf alternatieve energie op te wekken. De club had al 900 aansluitings. En dat is 1/3 van alle Amelonders. Het coöperatieve model van de AEC wordt als modeljongen van de Oereilanden. Je leest ze? Ja, hier zitten ze op dak. Dat zijn hier 12 en daar 8. Samen 20 grote zonnepanelen. Die zijn van de AEC. Dus ik betaal mijn stroomprijs aan de Amelander Energiecoöperatie. Ja. Maar het is 100% groene stroom. Nachts dan werk je die dingen net. Hoe is dat dan? Nee, maar als de zon fel schijnt, zeg maar om een uur of 1, 2 'smiddags, dan schijnt hij het volst. Dan draait hij gewoon terug. En 's nachts draait hij weer de andere kant op. Dan leven ze gewoon aan het net. Ja, dat ene mag je van elkaar... ik zit gewoon aan het net vast. Ja. En het ene mag je bij de andere optellen. Ja. Dus wat ik het net oplever, dan mag ik weer aftrekken van wat ik het net afhaal. Ja. Maar nou eventjes over de coöperatie. Ja. Wat is dat eigenlijk? Het is een samenwerkingsverband. Dus wij regelen een heleboel dingen voor onze aandeelhouders, voor de leden van de coöperatie. En dat is nu dus stroom en gas inkopen. En de winst die wij daarop maken, daar kopen we zonnepanelen voor. En daar maken we weer stroom van. En die stroom kunnen we weer verkopen. En zo is de cirkel rond. Oké. Maar ken je hem goed keper? Ja. Wij werken met op dit moment een kortingsgarantie van een kwart-cent per kilowattuur ten opzichte van de regioleverancier. Nou, dat is gesplitst hier op Ameland. Stroom dat doet de Nuon van vroeger uit en gas doet Eneco. Maar wij zijn dus gegarandeerd een kwart-cent per kilowattuur goedkoper. En dat is niet alleen nu, maar ook volgend jaar en ook over 10 jaar. Hoe kun je hem dat garanderen? Omdat de markt zo werkt, dat lukt. Alle prijzen die gaan ermee op en neer. En wij natuurlijk ook, maar wij blijven net een klein beetje goedkoper. Dus en duurzaam en goedkoper? Ja. En goed voor Ameland, want ja, je hebt het dan meer in eigen hand. En je bent nu overgeleverd in Nederland aan 3 grote spelers, Nuon, Eneco en Essent. Ja. Nou ja, die kunnen natuurlijk wel prima service leveren. Hoewel wij denken dat we dat beter kunnen. Ja. Maar je bent afhankelijk geworden van die mensen. De krant staat er ook vol van. Bijvoorbeeld over te veel betaalde bonussen aan de directeuren van dat soort grote bedrijven.
Ja, dat soort dingen hebben we niet. Wij hebben bijvoorbeeld geen winstoogmerk. Alles gaat weer terug in energievoorziening, groene stroom op het eiland. De veerboten binnen de grootste energieverbruikers in de Waardzee. Ze zwarpje honderden liters diesel het oeren. Een van de 2 veerbootmaatschappijen, Wagenborg, het kwartlijn onder zietje litten, omdat ik wat minder ken. Gaat dat lukken? Dat gaat lukken, ja zeker. Op termijn gaat dat zeker lukken. Ja, maar wat gaat het u kosten? Nu kost het 3 keer zoveel als een traditionele voortstuwingsmanier. Dat is niet terug te verdienen. Maar we hebben daardoor wel meer inzicht gekregen in welke motoren dat we willen. Wat de eisen aan de motoren zijn om die uitstoot terug te brengen, om het gebruik van brandstof terug te brengen en dat soort aspecten. Want ik hoor ook verhalen dat je ook kunt zeilen. Lijkt me ook wel wat op de wadden. Dat klopt. Alleen u ziet hoe de vaarweg is. Die is nogal kronkelig. Ja. En dat is het karakter van de wadden. En dat zeilen, ja, dat hebben we wel heel veel zeil nodig en tijd nodig. Mensen willen ook graag binnen een bepaalde tijd naar het eiland toe. Nee, maar als hulp zeg maar en dan computergestuurd. Je kunt tegenwoordig... Ja, er zijn talloze mogelijkheden. Je hebt elektrisch varen, je hebt elektrisch hybride varen, je hebt steunzeilen, je hebt andere methodieken die de motoren ontlasten en daardoor het brandstofverbruik verlagen. En die blijven wij onderzoeken en dat wat mogelijk is gaan we toepassen. Ja. Wat verbruikt zo'n schip? Deze schepen gebruiken zo'n 450 liter per uur. En de schepen in dienst op Lauwersoog gebruiken zo'n 190, 200 liter per uur. En wat moet daar naartoe? 0. Helemaal 0? 0. Ja, dat is het mooiste. Als we het hebben over duurzaamheid en emissievrij, dan hebben we het daarover. Dan moeten de mensen roeien. Nou ja, dat is een optie. Op wij naar Skiermozeer, het liedste watereiland. Een soort wien en zinnenoeren. Vrek? Stien er nou wien moen? Dat is toch net tastien? Zeker een Fata Morgana. Het plaatselijke Doorsume energieteam had vooral op iepenbierde gebouwen zorgen van zonnepanelen. Die op het dorpshuis leveren je jaarlijks elektra voor meerdere huishoudens. Zoals van de zonboeren op het eiland werk je al 3 jaar aan een plan voor een meerskippelijke biogasinstallatie. Johan Hagen is de aanvoerder van de biogasboeren. Ze investeren zelf 3 ton het bedrijf en wacht je maar smart op de SDE-subsidie voor stimulering duurzame energieproductie. Goedemorgen. De boeren hopen je 80% van de aardgasbehoeften van het eiland bij elkaar te vergisten. Dit is de jaartank. Hier heb je de regenkelder dan. Hè? We hebben net stal gezien. Nou, de mest wordt hier uitgezogen en wordt nu dus gewoon over het land verspreid. Het is de bedoeling om hier vandaan leidingen te gaan leggen naar de installatie die daar moet komen te staan. Daar dat bedrijventerreintje van de gemeente. Okay. En daar moet dus leiding heen gelegd worden van alle bedrijven. En daar zal dan de mest vergist gaan worden. Ja. Eigenlijk zijn alle hobbels genomen. Het enige waar het wachten op is op een SDE-subsidie. En daar zijn we afgelopen 2 jaar 2 keer uitgeloot. Uitgeloot? Ja, 2 keer meegedaan in de loting en 2 keer uitgeloot. En we kunnen nu 1 september weer inschrijven. En dan hopen we dat we deze keer er wel bij zijn. Maar het blijft een loterij. Ja. Maar je hebt hier al geld uit het Waddenfonds vrij. Ja, we hebben 3 jaar terug van het Waddenfonds 1,2 miljoen gekregen. Omdat de ministeries die daarmee te maken hadden, vonden dat het wel een heel mooi project was. Heel goed past het bij Schiermonnikoog. En we zijn toen in Delfzijl geweest en stonden 3 ministers dit project de hemel in te prijzen. Het was allemaal prachtig mooi en wij kregen van hen 1,2 miljoen. Alleen ja, vervolgens ga je naar economische zaken en dan moet je SDE hebben. En dan kom je gewoon in de pot en dan wordt gehusseld. En dan moet je maar afwachten of hij ingelood wordt of uitgeloot. En tot nu toe 2 keer uitgelood, helaas. Nou is iedereen die is maar die duurzaamheid aan de gang. De politiek die wil dat graag. Ja. En dan kom je dit met zien. Wat is dat eigenlijk? Ja, nou, hier loop je constant tegenaan. Hè? We hebben hier met Kamerleden gesproken. We hebben heel veel gelobbyd. We hebben met wie dan ook praat je erover. Die zeggen allemaal, dit is een prachtig mooi project. Dit moet altijd doorgaan. Hier mag geen enkele belemmering meer zijn. Maar vervolgens zijn de Kamerleden weer in Den Haag.
En dan blijkt het toch niet te regelen te zijn, want ja, dan is het geld op. Of het lukt gewoon niet. Dus men vindt het allemaal prachtig mooi. Maar als het op praktijk aankomt, dan zijn de centen op. Dan hebben we hier toch niet het geld voor over. Ja, maar dat zou moeite kosten, hè? Waarom doch je hem dat dan eigenlijk? Ja, je bent hier met 7 boeren op dit eiland. Je wil graag alles even in het bestaan houden. Er zit een stukje arbeid erin, een stukje werkgelegenheid. En daarnaast denk ik dat het geweldig goed past bij Schiermonnikoog. En dat je met elkaar een hele mooie bijdrage levert aan het product Schiermonnikoog. Je hebt net genoeg om die mest, de mat wat bijmongen worden. En zet je met hele eiland vol met mais of olifantengas? Wat is de bedoeling? Nee, absoluut niet. Er moet wat bijgemengd worden, maar we gaan hier geen voedermiddelen verbouwen die we dan gaan gebruiken om bij te voeden in de biogasinstallatie. Dat doe je maar op Zeerstelon? Dat is absoluut niet. Ook niet aan de vaste wal. We gaan in de hele installatie geen voedingsmiddelen bijmengen. In eerste instantie gaan we zoveel mogelijk alles van het eiland halen. De mest, maar daarnaast bermmaaisel van de gemeente. Van natuurmonumenten die wel graag meedoen om ook hun maaisel erin kwijt te raken. We zijn in gesprek met horecaondernemers. Het zwil uit keukens mag erin. Het wat? Zwil, het keukenafval. Oh. En ook dat mag bijgemengd worden. Dus al dat soort dingen gaan wij in die installatie. En dan moet er waarschijnlijk nog wel bijgemengd worden. Met wat spullen van de wal. En dan denken we over glycerine. Om dat hier aan te voeren. En wat voor spul is dat dan? Is het slachtafval? Of, nee, dat is een afvalproduct van de olie-industrie. Oké, want als de mensen dat juist wel opplakken, dat ze er van alles inkieperen en dat het een grote bende is. In Nederland mag er al heel veel dingen niet bijgemengd worden. Er is een vrij strenge lijst wat wel en wat niet mag. Ja. Maar als je bijvoorbeeld in Duitsland komt, daar mag veel en veel meer. En daar komt ook een beetje het beeld vandaan van er wordt in die biogasinstallatie maar kippenmest gegooid en er wordt maar slachtafval ingegooid. Nou, is hier absoluut niet aan de orde. Het mag niet, maar we doen het ook niet. Ik haat dat de plaatselijke winkelman ik al rekening houdt met de komst van de biogasinstallatie. Dus even zien. Dat bist Edwin Skut? Ja, hoi. Hoi, ik ben Albert Jensma. Hey, ik heb begrepen dat je hem nogal aardig wat aan duurzaamheid wil. Die het er eigenlijk ook bij, denk ik. Ja, zeker. Ja, wij hebben een paar jaar geleden hebben wij voor een hartstikke alle koeling hebben we dit warm voorzet. Ja. En dat bespaart gigantisch energie. Oké, dus dat is net idealisme, dat is gewoon zakelijk inzicht. Ja, zakelijk inzicht. En dan mag je de knop omzetten van. Ik ben altijd heel benauwd van hoe de klant het nog wel pakken. Ja. Maar wij hadden gewoon dingen en het bevalt dus poelmest. Ja. Maar aan de achterkant, het afval. Dat maakt ook gescheiden wordt. Ja. En dat levert ook centen op Superzezen. Een paar persen. Eén voor het oud papier. Dat gaat naar de plaatselijke voetbalvereniging. Die wil het graag hebben, want dat levert gewoon centen op voor de clubkas. En het plastic gaat tegenwoordig naar Dokkum. Naar de drumband. Die wil het graag hebben, want dat levert ook weer centen op. Waar gaat dit nou heen? Dit gaat dan nog naar de vuilstort. Wordt ophellen. Maar in principe hadden wij, ik hoop vrij snel, de biovergistingsinstallatie kleden op de eilanden. Ja? Dan is het ideale brandstof volgens mij voor de biovergister. Het zijn. En de helemaal afspraken maar die boeren van die sinaasappels van mij. Nou, nee, maar ik heb wel begrepen dat ze wel graag spullen broeken willen. Dus daar komen we wel uit, denk ik. Ja. Wethouder Louis Wiersema brengt mij naar de nijbouw met warmtepomp en zinneboiler. Het douchewater wordt hier opvangen om de wc mee terug te spielen. Maar het systeem heeft nog wel wat last van binnenziektes. Bewoner Gerrit Vlasma, oud-installateur, had er de hond vol om. Goeiedag. Goeiedag. Had ik jou kennen? Nee, ik zie me voorstellen. Ik ben Albert Jensma. Gerrit Vlasma. Jo win hier. Ja. Maar dit is een bijzonder huis, heb ik begrepen. Of tenminste, het hele weekje is eigenlijk bijzonder. Het is een hele bijzondere buurt, zeg maar. Ja. Ja, daar is van alles zo'n dingen om je wat bijzonders van te maken. Wat is isolatie en we hebben geen gas bijvoorbeeld. En we hebben dus alles op elektrisch. Eten, sieren, alles? Eten, sieren en verwarming. En er zijn huizen bij die hebben douchebalven. Ja. En dat water, dat wordt gebruikt om het toilet eruit te spelen. Dat afwerken water, dat gaat... Ja, dat gaat er in een apparaat. Ja. En dan wordt het schoonmaken dat we gebruikt worden in een speelwater. Ja. En dat hapert wel eens. En de warmtepompen die haperen ook wel eens, vooral 's winters als het koud is.
Dus het is toch nog wel een beetje experimenteel, hè? Het is een beetje experimenteel. Nou, ik probeerde net uit te leggen hoe dat werkt met een huisverwarming door uit de lucht de warmte te halen. Ja. Ik ben ook met een leek. Mij is het uitgelegd door te zeggen van het is een omgekeerde koelkast. De koelkast staat buiten en dat rooster, waar die zijn warmte kwijtraakt, dat gebruik je om het huis te maken. Zo kan je het makkelijkste voorstellen. Voor een leek als ik is dat de duidelijkste uitleg. Ja. Maar dan moet je dat wel allemaal goed elektronisch regelen. En zo. Dat moet heel goed geregeld zijn. Ja. Ik herinner me nog in het dorpshuis dat die man die hier een heel verhaal, en dat het zag goed keer bij zo en dit en dat. En dus toen heb ik alleen maar zin om zei van ik hoop dat jou gelijk had. En dat moet nog blikken. Oké, want nota nou net. En nota neemt het meer dan wat ik dacht. Ja. Louis Wiersema wil in de wetterlering doen nog een flinke dwarseme slag slaan. Dit is wel een van de mooiste plakjes van het eiland, liep het mij, hè? Wat ik dit zo zag. Ja, Schiermonnikoog staat alleen maar op mooie plekjes, maar dit is inderdaad een mooi plekje, ja. Ja, klopt. En toch steeds je ook van hier moeten die zonnepanelen komen. Wat zie je komen? Ja, kijk, ik zou het misschien liever niet doen, maar als je kijkt naar Schiermonnikoog en waar zetten wij zonnepanelen neer, dan hebben we te maken met de polder. Die is van de boeren, die wil je dat niet ontnemen. En de rest is Nationaal Park. Met hier en daar wat zomerhuizen met particuliere grond. Er zijn geen mogelijkheden op Schiermonnikoog. En dit terreintje, het hek zie je daar staan, en dat loopt daar. En dan daar langs de rand waar we langs gefietst zijn, langs die duinruggel en dan hier achterlangs, is een enorm groot terrein. Waarin hoe groot is het eigenlijk? Ik weet niet hoeveel hectare het is. 4 hectare? Ja, dat zal het zeker wel zijn. En zeker als je kijkt dat er duinen in staan met hellingen en zo, dat maakt de oppervlak nog groter. Maar hier staat dus de gebouwen van Vitens in, de pomp- en filtergebouwen. Ja. Want we staan hier midden in het gebied waar het grondwater wordt opgepompt, wat wij gebruiken als drinkwater. Ja. En dit is dus in het bestemmingsplan van de gemeente Schiermonnikoog een gebied wat daarvoor bestemd is, maar ook bestemd is voor energieopwekking. Ja. Dus dan denk je van nou, dit is een kans. En dan moet je een stukje natuur opofferen, feitelijk, daarvoor. En deze gebouwen die steden, daar ben ik niet echt mooiste... Nee, maar ze zijn ook zo neergezet dat je van buitenaf die gebouwen nooit ziet. Nee. En dat zou je met die zonnepanelen ook moeten doen, dat je ze zoveel mogelijk in die duinvalleien weglegt. En ook op die daken van die gebouwen kan het toegepast worden. Ja. En het drinkwaterbedrijf is er wel enthousiast voor, want ze gebruiken zelf ook een hoop stroom om dat water te verpompen. Ja. En dan zou je ongetwijfeld de discussie krijgen van, is dat wel mooi? Nee, dat is niet echt mooi. Maar je moet een afweging maken van de geweldige natuur die we hebben. En dat we een stukje eruit halen wat we gebruiken om onze eigen energie op te wekken. Ja. In combinatie met die zinnen-ikke in het dun, zo schiemel zich wolkenaarstroom voor hemzelf opwekken kunnen, maar een paar middelgrote windmoen op de veerdaan erbij. Dan speel je al die eilanden hier wel een beetje maar gedacht over windenergie. Terwijl de provincie dat eigenlijk net wil. Ja, sterker nog, ze zei ze eigenlijk dat windenergie nodig is om die ambities te halen. Hoe denk je hem? Hoe steen je hem daarin? Ja, misschien wel een beetje dubbel, want wij hebben natuurlijk ook wel onze problemen met horizonvervuiling. En windmolens, ja, die zijn dat. Ja. Maar we denken er wel wat genuanceerd over. Als je die ambitie hebt om zelfvoorzienend te zijn in 2020. En je doet iets met zonnepanelen en biogas en je doet een paar windmolens erbij op een bescheiden manier. Ja, maar waar zouden die dan je kennen? Nou, met name dacht ik dus aan deze veerdam, wat al feitelijk op zich al een inbreuk op de natuur is, op een stukje wat en natuurgebied. Maar dat ligt ook op afstand van het eiland, op afstand van het dorp. Ja. Dan denk ik, als je nou eens je voorstelt dat je hier 3 windmolens hebt staan van 50 meter hoog of zo. Ja. En je kan daar in de elektriciteitsbehoeften van het eiland voorzien. Ja. Dan vraag ik mij af, zou dat nou zo erg zijn? Ja. Als we dat nou zouden vragen aan de inwoners van Schiermonnikoog, wat zouden ze dan zeggen? Want dan is het een keuze, hè? Ja. Je produceert je eigen energie en je neemt op de koop toe dat daar op die nieuwe veerdam, zo van de kust af, 3 windmolens staan. Zouden ze dat erg vinden? Wij dachten van niet. Nee. En had je ze dan ook nog participeren laten? Als je dan een soort met coöperatieformatie, zou dat helpen? Ja, dat zou zeker helpen. Ja? Als je kijkt naar Texel, die zitten daar ook bij aangehaakt en die hebben al heel veel ervaring. Die werken ook met zo'n coöperatie. Die hebben daar enorm veel voordelen van, dat het door de hele bevolking gedragen wordt. Ja,
Dat zou voor de Schiermonnikoog zeker het model zijn. Dus je mag nog eens even goed met de provincie praten. Nou, misschien moeten wij nog wel eerder met de bevolking praten. En een soort projectje staat en zeggen van, nou, zou u dat erg vinden? Als er nou een breed draagvlak is op de eilanden, zeggen van, oké, we dragen dat project. En we vinden het eigenlijk helemaal niet zo erg dat die dingen daar staan. En anders met dat verhaal naar de provincie. Maar dan moeten we misschien dan ook weer eilandenbreed, hè? Want er zijn er meer die denken van, oh jongen, wat is dat jammer. Ja, want die samenwerking die is wel heel belangrijk in dit verhaal. Hè? Ja, alleen kunnen we het niet. Nee, dan hebben we het gewoon ook in de gemeentelijke samenwerking gestopt. Hebben we ook een ambtenaar in Hallingen gezamenlijk een stappenplan gemaakt van hoe je dit aanpakt. Kan iedereen lezen. Er staan ook de opties in. Nou ja, daar komt het windverhaal eigenlijk nog weer bovendrijven in dat stappenplan. Hè? Zo van, als u dat zou doen, dan zou u een beter resultaat bereiken op kortere termijn. Ja. Ik heb een afspraak met deputaire Tineke Skokker van de provincie Friesland. Ze is voorzitter van die stuurgroep Duurzame Wadden die dat rapport uitgebracht heeft. Ze is nog op vakantie en daarom praten we al om te jaren een visje te eten op Lauwerzeeg. Ik denk dat ik het peteer voort maar begin over wienenergie. Want nevens mij is wel duidelijk dat zonder wienmoen die eilanden net zelf genoeg energie opwekken kunnen. Of je maar te hopen dat in 2020 energie uit de tij hellen worden kan. En uit warm wetter uit dieper lagen. Dat zou dan een kwart van de nodige energie opleveren. Maar dat lijkt mij wel wat te optimistisch. Ik neem aan dat jou daar ik achter staan om die ambitie te halen. Absoluut. En dat zij nog zeggen van, nou ja, eigenlijk hebben wij de wienenergie beneden. Ja. Dan denk ik van, nou, zet hem het werk. Zet hem een knal in terug. Ik ken al op die Eiland West. Ja. En volgens mij is dat geen enkel probleem met die mensen. Dus wat daar aanbelangt, zo stel je hier wel 3 megamolens hebben willen. Nou, dan gelijk 5 zou ik zeggen, want dan wekken we wat extra energie op. Ja. Ook voor de toekomst, dat we in 2020 ook nog voldoende hebben. Dat is dus de ellende met wienmoen. Was ze wienvangen, maar ze heen wezen. En dan vallen ze heel bot op. Ja. En de uitdaging die later nog krijgt in ik dat hele bewustwordingverhaal om en te doen. Dus net het ten koste van het landschap in te letten. Ik net ten koste van toeristische waren. Ik vanwege oren natuurwaarden en toch de beziek in het vormen te krijgen. Ja. Nou, en dan is maar het dan inderdaad... Maar is er even stoppie. Je kan ik zeggen van nou, wij als eiland kiezen bewust voor die doorsemmers. En daar binnen wij trots, fier op. Wij zetten die ding gewoon voor op het eiland. Hier is die draai van die grote dingen en we zetten erbij van dit is uw keuze. Bijvoorbeeld Schiermonnikoog, die wil dat wel. Hier op die Veerdam. Als je nou eens je voorstelt dat je hier 3 windmolens hebt staan van 50 meter hoog of zo. Ja. En je kan daar in de elektriciteitsbehoeften van het eiland voorzien. Ja. Dan vraag ik mij af, zou dat nou zo erg zijn? Ja. En dan liet hij gewoon geen weeën verstenen. En dan, nevens mij is het probleem er niks voor. Want ja, en dan kun je dan een combinatie, zie je maar even, als die eilanders daarin participeren leest bijvoorbeeld. Dat is de lust en last bij elkaar brengt. Ja. Nou, daar op het eiland zijn van dat krijgen we van elkaar. Ja. En nevens mij, die oereilanden echt wel. Nou, dan maak je als gedeputeerde, zei je van nou, wat jij nou eens voor binnen. Ja, en toch ben ik in gesprek en advisor mij wat via geen oors. En nogmaals, dat snap ik. Ja. Want het is echt net zo dat iedereen staat te juichen als die dingen er staan. Dus wat we nou zijn, het is wel heel verleidelijk, want gelijk kan je zeggen, dan maak je niet een hele grote klap. Ja. Maar we weten dat we met alle orenzaken, we hadden het uitrekening laten, nou. En dan hebben we door de energiebehoefte in 2020 op 8% naar de helemaal efficiënt kennen, zonder die grote windmolen. Maar Skielge, dat is die intekenen voor geothermie. Ja. Maar dat blijkt heel moeilijk te zijn. De mensen die hebben er zelf onderzoek in en die binnen tot de conclusie komen van dat het er helemaal niet kan, omdat er een plaat in de grond zit, dan kom je niet erheen. Dus die hebben zo'n van nou, wij houden ermee op. Die hele geothermie, dat is natuurlijk nog een nou ja, daar moet nog heel plat aan onderzocht worden. Ja. Daar is men al lang net uit. Maar is dat dan net wat natte vingerwerk om dat al van 20% in te boeken? Ja, maar dat is natuurlijk met inboeken toch lastig. Ja. Het is net helemaal wie de vingerwerk wist van nou, we domme wat. Nee. Zij is net, maar daar moet dan een heel soort onderzoek verdiend worden. Dus zou je zeggen, maar die geothermie. Ja. En dat is natuurlijk het kenmerk van het hele grote project. Dat is dat echt mijn wat warm was. Ja. De eilandmijn waar wij u er al uw ciëntie erom bijdragen. Want anders dan rest het net. Nee. De kop het voor, dus dan sta ik het al. Ja.
dat vind ik wel zo fantastisch, dat dat beest voor een part van Afrika is en voor een part van us is. En wij hebben altijd, ik dacht dat het us voer weer, maar het is vanzelf net zo.